de pieper giet. En je aarzel je geen moment. Al het verkeer giet onderkomt voor dat ene doel. Want als je het verschil tussen libben en deermaatje kennen, telt 11 seconden. Hey, Adrie. Hoi. Reinoud, Ik ben Adrie. Hoi. ik dacht eerst je met deze auto. Ja, dat mocht wollen. Dat is wel een mooi ding. Het is zeker een mooi ding. Maar daar rieden we wel maar wat moderner materiaal. Ja? Mooi. Ja. Wat hier in ziet en wat hier nou in zit, ja, dat is net maar elkaar vergelijken. Dat is... Dat is een wereld van verschil. Ja, zeker. Ja. Dat stamt echt nog uit de tijd dat een chauffeur alleen nog op een paard ging. Maar daar was daar zelf nog nooit in. Nee, want ik had de indruk dat dit, wel Jochetje 60. Wel nieuwtje 60, nieuwtjes zoiets, 64. Ja, dat ding is wel 44 jaar oud misschien. Dat doe ik dit werk dan net. Nee, ik ren al lang mooi, maar zo lang nog krijg ik net. Nee. Ik ben net zo dat ik denk om mezelf te grieven. Daar krijg ik een goed gevoel bij, maar het helpt me van mensen. Dat zit wel echt in mijn hart. Ja. Dit is puur mensen helpen in de puurste zin van het woord. De kist, wat mensen niet neemt binnen, hebben we de materialen en de kennis om echt het verschil te maken. En het onverwachte, dat is voor mij een enorme uitdaging. Van die op het moment kist za voor het matten en voor een spoedrit. En dan wist nooit wat er stierde gebeuren. Als ambulanceverpleegkundige had hij stevig in de schoenen staan. Want het kan samen wijzen dat je tijdens één chest meerdere noodsituaties voor de kiezen krijgt. En elke keer opnieuw kan het libben of versterren in die handen lezen. En als er nou sjost naar de orde 24 hier op de ambulance, wat zijn dan de dreigste momenten? De dreigste momenten die ik me zag even heugen ken, dat is zelf er. Dan komen er dingen met jonge mensen bij betrokken binnen. Die auto met die jonge lui die dan zijn BM omheen glijdt en werd dan het net overleefd haar en ernstig gewond binnen. Met name bij slimme dingen met BN vanzelf. Dat BN is wel hetgene wat u het meest ongrijpt als hulpverleners. Het is wat net bij BN jet. BN jaren zoen en levend en te bed zien en blij te wezen. En dat wij als helpers vregen worden, dan is het wel eens een hele andere situatie. Dat ben wel alweer ritten en gezichten die ik mooi draag. Maar dan mag je wel weer herpakken. Want er kan zo weer een orenmelding komen. Ja. Dat gaat bij u van het ene op het andere moment moest weer helemaal die inzetten voor hetgene wat dan zich ontzint. En dat valt net altijd daar. Is er dan niet plak voor verdriet? Jazeker. Ja. Het is wel regelmatig zo er echt ernstige dingen binnen dat ik wel met Randy erbij staan. Of na een helpverlening had je dan even weer de tijd aan bij te komen. Dat je dan onderling als team zijnde het erover hadden eens denken van jongens, dit is wel heel erg wat hier gebeurt. En ik wil tijdens een helpverlening. Dus denk ik wel eens mij trainen in eigen. Kun je dan niet meer nog wel? Jawel.
Ja, gelukkig wel. Het is bij mij nooit zo geweest dat ik echt stagneer. Dat ik 30 uur werk net waan kan. Want als je aarzelt of als je twijfelt om een beetje met dwaan er binnen, dan gaat je hulpverlening echt naar de knoppen. En dat gaat dan ten koste van de patiëntenzorg. En dat mag net gebeuren. En bist u direct bewust van op het moment dat je in de auto stapt, dat je een libben kist? Ja, vaak dan ging je ergens heen en dan is het helemaal afwachten van wat tref ik aan. Maar op het moment dat je dan in de gaten gaat, nou is vlug handelen, een levensreddende actie is op zijn plak en dat maakt het dan het verschil. Ja, dat ben ik me terdege bewust. Ja. En dan werkt gelukkig dat je daar alle kennis voor hebt, alle trainingen, alle oefeningen, dat het dus ook onbeen wordt. Daar ben ik tegenwees, maar ja. En dat het ontslag het? Als het slagen, dan haast het echt aan. Yes! Gevoel. Ja, dan bist ja, uit de schroeven. En dat het net slaagt? Ja. En dat het net slaagt, dan wist dat het dan maar net leidt om mijn inzet. En als het slachtoffer echt geen komers hier, dan ken ik dat wel een plakje aan. Dan is dat zo. Het wordt anders als je een verkeerde afslag genomen hebt. Als je een verkeerde beslissing of als het beter kan hier. Gelukkig kan ik me dat bij zo'n heftige inzet, kan ik me dat net indenken. Kan ik me net heugen dat dat ooit misgegaan is. Dus gelukkig. Maar al is het zelfvertrouwen en binnen de trainingen en middelen nog zo goed, bij sommige ongelukken is de strijd in de klok net te winnen. En steen je als hulpverlener machteloos tegenover de situatie. Krijgt het ambulancepersoneel ook nog tijd om die momenten van haar aan te squadjen? In die 24 jaar is er heel wat verloren. In het begin van die 24 jaar weet echt wat een macho-cultuur. En kom op jongens, keer maar weer een ritje doen. Dat is de laatste jaren gelukkig heel erg verloren. Er is meer ruimte voor emotie, meer ruimte voor verdriet en mooi leven. Ja. Die leeuwen, is dat ik een stukje nijswaag? Ja. Ja, dat is voor mij een hele belangrijke factor die ik werk net zonder kennis hoor. Ik weet dat mijn energie, mijn kracht net in mezelf luidt, maar dat die van boven komt. En daar ben ik wel heel dankbaar voor. Ja, want ik zou misschien mezelf net staande horen kennen bij een hele grote heftige dingen, als ik dat gewoon op eigen hout doen moest. En vrees dan ik wel eens als het in een heel heftige situatie zit van. Dat is shitgebedje, wat als het ergens hinder is en dan o Heer help me. Zo, ja. Ga jou naar aanleiding van deze uitsturing vragen of verlet van een peteer? Zoek dan op www.omroepfriesland.nl/teken van Libben.